Ja, zo'n koor. Die guy brandt is nog voorbij. Hij is nou weer boos op afgesprong. Boos is af. Jo. Jo, yalla. Bene. Ja, ik Temperano kan yalla. Hij houdt dat zo op elkaar voor hij takken. Hij staat aan het vallen, je voeten hebben geslept. Nee. Ik heb het. Zie je daar? Dit is een heel Waar is hij gewoon nog komen? Alles. Wat is het? Wat is het? Wat is het?